babysitters hebben we hond. We hebben nu ijskoeltijd en biertijd. En dan gaan we naar Raccoon. En dan gaan we snel naar Monique Smit. Dan is het etenstijd. En daarna gaan we Rowenhuizen. En dan Beeldstad moesten we even zijn. En dan Jan Smit. En dan is het 11:12. En dan hebben we denk ik de people uit. Het is een reuzenraad, het is een mainstage, het is niet te geloven. En dat is eigenlijk Breggenboom, ja. Hij heeft een prachtig uitzicht, Jere. Bovenin. Hongen we even stil. Vond ik wel wat eng. Want ik denk, ik moet er net uitvallen. Maar het is een geweldig uitzicht. De zinnenzakken, al die mooie meisjes hier. Fantastisch. En dat zie je hier. Ja, geweldig. Ja, Meer dat zie je hier. ja tuurlijk. Ja. Ik denk dat wij de beppers binnen. Breggenboom is fenomenaal, het is een wonderlijk festival. Het is ontstaan met u eigenlijk in het begin. Toen stierden ze namelijk nog heel groot, nu zitten ze nog een beetje lichter, maar het is nog steeds fantastisch om hier te spelen. Hoe wie in de bankzitters? Nou, wij komen de bankzitters van de Beppensissers, hè? Ja. En dan moet je nou even jaren, want dan weet je wat het is, no? Maar leuk. Ja? Ja, stel leuke jongens daar, ja zeker. Voor wie kom je in je hoed? Jan Smit. Ja, wij komen voor Jan Smit. De Koen, Zeppa. Jan Smit natuurlijk. Ja, Pieter Sehieder met Jonik, dus dat is ik altijd wel leuk. Dus we wippen hoedel even deel. En Monique Smit ook wel. Ja, en dan gaan we weer naar huis. Ja, ik ben net echt dat ik steeds van, oh, dan ben ik nog een hele grote fan van Jan Smit. Maar het is wel een hele leuke artiest. Hoe was het in de silent disco? Ik vond het leuk. Leuk idee. Ja, je kan kiezen uit welke kanalen, dat vind ik wel grappig. Als je het één niet bevalt, schakel je over. Maar moesten zien die meisjes, iedereen die het net zien, het is mooi waar. Ken gewoon het bed.